er allemaal wel netjes uit, man. Maar waar is mijn bar? Waar is mijn busy bar? Ik zie mijn kat wel, maar ik zie gewoon niet van mijn kanaries, jongen. Hey, komen die vogels nog? Of moet ik beginnen? Hij zei je kat is een hurt, maar er is iets met je bird, met je bird. Met je bird. Ik had de kooi op een kier, maar het was geen snugger dier. Snugger dier, snugger dier. Je vond de kat zijn miauw. En hij vloog zo in zijn klauw, in zijn klauw, in zijn klauw. Toen kwam ik thuis en ik dacht, waar is de birdie nou? Birdie nou, birdie nou. Het is begonnen toen ik op reis was. En de kat en de vogel die hadden een oppas. Ja, dat was Harry, een gast die kwam uit Engeland. En hij had aan zijn rechterarm een linkerhaan. Ik schatte hem in als zijnde bekwame. Liet de kooi open met de kat in de kamer. Was een feestje, maar niet van die man. Eerder van Sylvester voor als je Tweety kent. Was geluid van vogelterra. Harry heeft nog getracht hem te redden te vergeefs. Mijn bird was opgeslokt en de kat had zijn lunch uit de kooi gelokt. Het is triest, maar zeker voor Harry. Want de kattenbak lag vol met kip carry. Nog één dag voordat ik terugkwam, er was een brak. Zijn gezicht helemaal klam. Hij zei je kat is een hurt, maar er is iets met je bird. Met je bird, met je bird. Ik had de kooi op een kier, maar het was geen snugger dier. Snugger dier, snugger dier. Je vond de kat zijn miauw. En hij vloog zo in zijn klauw. In zijn klauw, in zijn klauw. Toen kwam ik thuis